Hoi, van harte welkom. Superleuk dat je kijkt naar deze video. In deze video ga ik je 5 tips geven waar je op zou moeten letten als je garens kiest voor het breien van sokken. En ik ga afsluiten met een bonus tip en die zal gaan over de breinaalden die je kunt kiezen voor het breien van sokken. Maar eerst over het kiezen van het juiste sokkengaren. Hierbij tip nummer 1. Nou, je hoort me al praten over sokkengaren. Zorg er dus voor dat als je sokken gaat breien, dat je kiest voor een garen dat geschikt is voor sokken. Sokken draag je aan je voeten. Als je ze gebruikt in schoenen en je gaat regelmatig in en uit je schoenen, of je gebruikt ze in huis en je loopt er de hele tijd op, dan wil je een garen hebben dat slijtvast is. Want anders kun je ze een aantal keer dragen en dan zijn ze kapot. De meeste wolwinkels of wolwebwinkels hebben wel ergens een hoekje waarbij staat sokkenwol. Of in de webshop hebben ze een onderdeel sokkenwol. Dus dan weet je in elk geval dat je goed zit. Maar wat heeft een sokkengaren nou voor eigenschap? Nou, in elk geval zou je wol een versteviging moeten hebben. En ja, ik zeg expres wol en ik kom er zo op terug waarom. Je wil daar een versteviging in hebben zitten. Een gemiddeld sokkengaren heeft ongeveer 75% wol en 25% nylon. Die nylon, die zorgt voor de versteviging. Dus die zorgt voor de duurzaamheid. Dus die nylon, die heb je eigenlijk nodig in je wol om er dus voor te zorgen dat die sokken wat langer meegaan dan 4-5 keer dragen. Er zijn ook steeds meer natuurlijke varianten verkrijgbaar. Nylon is een vorm van plastic en dat vindt niet iedereen prettig om te gebruiken. Dat is natuurlijk altijd een persoonlijke afweging die je maakt. Mijn ervaring leert wel dat sokken met nylon erin echt het allerlangste meegaan. Maar je kunt natuurlijk ook voor andere vormen kiezen. En ik kom er later ook even nog op terug op. Ja, eigenlijk de manier waarop jij je sokken gaat gebruiken. Maar goed, in elk geval heeft je wol dus enige versteviging nodig. De natuurlijke varianten zijn bijvoorbeeld linnen, bamboe, brandnetel. Dat zijn wel natuurlijke verstevigingen die gebruikt worden om van een sokkengaren een stevig garen te maken. Een slijtvast garen. Ik heb het over wol, omdat wol eigenlijk de allerbeste basis is voor het breien van sokken. Wol heeft een bepaalde bounciness, dus het gaat lekker mee. Anders dan katoen bijvoorbeeld. Als je een 100% katoenen sok aan zou trekken en die lubbert wat uit na het dragen, dan zal die nooit meer terug in vorm komen. Terwijl gooi je je wollen sokken even in een handwasje of in de wasmachine als dat kan. Dan gaat het altijd weer terug naar zijn natuurlijke vorm. Bovendien is het grote voordeel van wol dat het regulerend werkt. Dus op de dagen dat jouw voeten warm moeten zijn, zullen ze je voeten ook warm houden. En op de dagen dat het juist wat warmer is en je wat meer zweet, zorgt wol ervoor dat je het vocht kwijtraakt. Anders dus dan bijvoorbeeld katoen ook weer, wat juist het vocht echt helemaal in zich opneemt. Je hebt ook wel, zeker voor mensen die een wolallergie hebben, zie je steeds meer garens verschijnen waar geen wol in zit. Dan heb je bijvoorbeeld een sokgaren helemaal gebaseerd op bamboe. En er zijn ook wel katoen samenstellingen, dus katoen met nylon. En dan heb je dus een volledig niet dierlijke sokkengaren aan je voeten. Dus die zijn er zeker, maar hou er rekening mee dat de meest stevige sokken de sokkengarens zijn met 75% wol en 25% nylon. Die gaan het langste mee. De keuze die je ook nog kan maken op het moment dat je dus voor een sokkenwol kiest, is of je gaat voor een superwash of een non-superwash wolletje. Een superwash garen kan in de wasmachine, dat zie je dan ook op het label staan. Of je kiest voor een non-superwash garen, dat kan je niet in de wasmachine doen. Dat kun je alleen op de hand wassen. En dan zie je dus op je labeltje ook zo'n handwas icoontje staan. De tweede tip bij het kiezen van een sokkengaren.
Als je je sokken in je schoenen wil gaan dragen, kies dan sowieso voor een fingering weight dikte sokkenbol. En een fingering weight dikte geeft heel vaak ongeveer tussen de 400 en 425 meter op 100 gram. Een DK weight of een worsted weight. Ik heb een mooi blog geschreven op mirjammolenbeek.nl. Kun je dat vinden? Ik zal het onder de video linken. Een blog geschreven over alle woldiktes. Maar een DK of een worsted weight garen is wat dikker. En daar kun je ook voor kiezen. Vaak zie je dit ook op de website of in de wolwinkel wel vermeld staan dat het om een DK weight garen gaat. Heeft meestal ongeveer tussen de 300 en 350 meter op 100 gram. Of als je voor een worsted gaat, geeft het zelfs nog wat minder meters. Dan krijg je dus dikkere sokken, dikker garen, dikkere breinaalden, sneller klaar. Maar een DK of een worsted weight sokken garen zou ik alleen kiezen als je de sokken thuis wil gaan dragen als huissokken. Want die zijn vaak te dik om in je schoenen te dragen. Dat zit niet fijn, dat gaat knellen. Of je moet klompen of laarzen dragen, dan zijn ze vaak nog wel geschikt. Dus tip nummer 2, let er goed op. Wil je je sokken ook in je schoenen gaan dragen? Kies voor een fingering weight dikte. De sokken die we in de online breicampus breien, zowel de Basic Magic Loop Socks, waarbij we top-down breien, als de toe-up sokken, die worden allebei ook gedaan met een fingering weight sokkengaren. Tip nummer 3. Het is erg belangrijk dat je erop let wat voor patroon je gaat breien. Ga je eerste paar sokken breien, dan kun je dus in de online breicampus de basissokken top-down of toe-up breien. Dat zou ik je altijd adviseren als je net begint met breien. Oefen echt eerst een aantal malen met een basissok. Maar als je een ander paar sokken gaat gebruiken, dan zijn er een aantal dingen waar je op moet willen letten. Heb je bijvoorbeeld een sok met lace, dus met gaatjes erin en met kabels erin en met relief erin, dan wil je eigenlijk een effen garen en vaak ook nog wel redelijk licht. Ik heb hier bijvoorbeeld een effen sokkengaren, een lekker neon kleurtje. Hier zie je dit ook nog wel in. Dus zorg voor een effen garen als je kabels en lace enzovoort wil breien. Een hele lichte spikkel zou ook nog kunnen. Dus dit is bijvoorbeeld een handgeverfd garen. Zorg ervoor dat als je een streng wol koopt, dat je hem eerst even opwindt tot bol. En als je niet weet hoe je dat moet doen, bekijk even mijn video over van een streng een bol maken met de hand. Je kunt dat ook met een paraplu en een wolmolen doen. En dan krijg je een yarn cake. Maar dat is wel even belangrijk om te weten. Maar een lichte spikkel zou dus ook nog kunnen bij een patroontje. Maar zorg ervoor dat je dus niet te donker gaat. Dus dat je een zwart of donkerblauw garen gebruikt. Terwijl je nou misschien dat het nog voor lace wel redelijk zou kunnen. Omdat als je dat aan je voeten trekt, dan zie je je huid er doorheen komen. Maar kabels en dergelijke zie je vaak veel slechter hoe donkerder het garen is en hoe drukker het garen is. Heb je bijvoorbeeld zo'n handgeverfd garen, wat heel veel kleurverloop heeft en ook wat heel veel donker in zich heeft, dan zul je vaak de lace en de kabels niet echt goed zien. Geldt als je bijvoorbeeld sokken met heel veel contrast breidt. Zorg er dan voor dat je ook zeker bij een sok als deze voor effen garens gaat. Of echt een hele lichte spikkel en dan donker en licht. En zorg er dus voor dat je genoeg contrast hebt. Dus dat je of een hele donkerroze en een hele lichte roze. Of een hele donkerblauw en een hele lichte blauw. Of misschien wel hele andere contrastkleuren die volledig tegenover elkaar staan. Als je wil weten of je garen genoeg contrast heeft, dan kun je een zwart-wit foto maken van de garens naast elkaar. Lijken op je zwart-wit foto de garens ongeveer hetzelfde, dan hebben ze niet genoeg contrast. Zie je dat de ene wat donkerder is en de andere wat lichter, dan heb je genoeg contrast. Hetzelfde geldt als je bijvoorbeeld colorwork gaat breien. Dit zijn mijn O'Denneboom sokken. Colorwork heeft ook goed contrast nodig, want anders zou je bijvoorbeeld die boompjes er niet echt uit hebben springen of die bovenkant niet uit hebben springen.
Nou, voor een contrasterende bord en hiel is het ook nog wel leuk om een andere kleur te gebruiken. Maar zorg dan voor leuk contrast. Tip nummer 4. Als je nou juist begint met de Basic Magic Loop socks in de campus of die toe-up sokken en je gaat je eerste paar sokken breien, dan is het juist wel leuk om wel een zelfstrepend of een heel druk handgeverfd garen te gebruiken. Het leuke daaraan is namelijk dat jij lekker je met die Basic Magic Loop sok bezig kan houden. Je bent gewoon met de basis bezig. Als je voor het eerst sokken gaat breien, is het al lastig genoeg. En sterker nog, ik moet zeggen dat ik na jaren breien van sokken, eigenlijk sokken, een sokkenproject, vooral altijd nog pak als ik gewoon eventjes lekker ontspannen wil breien. En ook dan pak ik vaak weer hetzelfde basispatroon voor een toe-up of een top-down sok. En dan kies ik vooral een leuk wolletje uit dat vanzelf van alles doet. En dat soort garens, ik heb hier bijvoorbeeld, ik heb alle garens die ik heb liggen al jaren in de kast, maar er zijn meer websites waar je op kan kijken, waar je wol kan vinden. In de online breicampus vind je de samenwerkingspartners bijvoorbeeld. Die hebben ook allemaal sokkengares. Daar zitten ook handgeverfde sokkengares tussen. Die hebben ook de juiste breinaalden en dergelijke te koop. En ben je lid van de online breicampus, hou dan in de gaten dat je een kortingscode hebt voor 10% korting om je materialen aan te schaffen. Er zijn meerdere webshops met sokkengarens en die kun je vanzelf wel vinden. Regia sokkenwol, dit is een merk van Regia en de designlijn van Arnie en Carlos. En zoals je al ziet op het plaatje is dit een sokkengaren dat dus vanzelf zo opbreidt. Dus het leuke van zo'n garen is dat jij je gewoon lekker op die basis sok kan concentreren en dat er vanzelf wel een patroontje in je sok verschijnt. En ik weet nog, en dat gebeurt me nu nog regelmatig, vaak als ik dit soort sokken brei en mensen zien dat die helemaal niks met breien hebben, dan hebben ze echt het idee dat je iets super moeilijks hebt gedaan om eigenlijk dat kleurwerk erin te krijgen. Dat is dus helemaal niet het geval. Het is lekker een basis sok breien en het gaat vanzelf, wordt het zoals het op het plaatje staat. Je hebt bollen waarbij het eigenlijk niet zo uitmaakt. Je begint met je eerste sok en dan ga je verder met je tweede. En dan lopen ze misschien niet helemaal tegelijk. Als je dat wel wil, dan moet je altijd de bol verder afwikkelen tot je bij hetzelfde kleurtje bent als waar je bij sok 1 mee begonnen bent. Nou, in de online breicampus heb ik ook een video staan waarin ik je uitleg hoe je een bol ook kunt splitsen voor twee identieke sokken. Dat is ook bijvoorbeeld handig als je twee sokken tegelijkertijd zou willen breien. Dus juist voor een basissok zijn dat soort garen wel heel leuk. Ook zo'n handgeverfd garen maakt hier helemaal niet uit. Het leuke is dat je eigenlijk op zo'n streng nog helemaal niet ziet, behalve dat je bijvoorbeeld kleuren wel heel mooi vindt, maar je weet eigenlijk helemaal niet hoe dit op gaat breien. En dat geldt bijvoorbeeld voor dit handgeverfde garen ook. Geen idee hoe het op gaat breien, maar dat zie je terwijl jij gewoon lekker die basis sok aan het breien bent. Nou, daar heb je ook nog dit soort sokken van. Dit is de Perfect. En daar staat aan de binnenkant van de wikkel altijd uitgelegd hoe je ervoor kan zorgen dat je twee identieke sokken krijgt. Dat heeft vaak te maken met, dan zit er een begin- en een eindpunt in dat dan met een ander kleurtje is aangegeven. Let erop dat die uitleg vaak gaat over top-down sokken. Dus bij die uitleg gaan ze ervan uit dat als ze bijvoorbeeld zeggen begin aan de buitenkant van de bol, dat je top-down sokken breidt. Zou je toe-up sokken breien en zeggen ze begin met de buitenkant, dan moet je misschien liever met de binnenkant beginnen, zodat ze er wel hetzelfde uit gaan zien. Want dan begin je bij de teen en brei je omhoog. Dus ga je juist lekker basis sokken breien, dan is zo'n gespikkeld of zelfstrepend garen juist fantastisch. Komen we aan bij tip nummer 5. Tip nummer 5. Het is echt belangrijk om te weten dat er zijn ontzettend veel verschillende wolsoorten op de markt. En een bol sokkenwol kan variëren van
ja, soms zelfs 3-4 euro, hè, dit soort bolletjes. Ik verzamel ze vaak. We zijn bijvoorbeeld op vakantie geweest in Duitsland en dan liggen deze sommige zelfs in de supermarkt. Dit zijn echt van die lekkere bolletjes dat als je op vakantie bent, een bolwinkel binnenloopt, heb je voor 7, 8, 9 euro zo'n bol. En daar kun je een heel paar sokken van breien. Een bol van 100 gram kun je over het algemeen sokken tot maat 5, 46 van breien. Heb ik het dus over fingering weight garen, dat we in de online breicampus ook gebruiken voor de standaardpatronen. Weet dat verschillende bolletjes, een handgeverfd sokkengaren, kan zelfs oplopen tot bijvoorbeeld 35 euro. Er zijn er zeker ook rond de 20 euro, 25 euro. Maar er zit dus enorm verschil in prijs. Het is belangrijk dat jij besluit wat voor jouw sok belangrijk is. Ik zei bij de eerste tip, kies voor een garen dat op zijn minst 25% wol heeft. Je hebt ook garens, 100% merino, die wel als sokkenwol geclassificeerd worden. En wat dan vaak aan de hand is, is dat het sokkengaren extra getwijnd is, extra strak gesponnen, waardoor de slijtvastheid dus wel steviger is. Toch zou ik niet heel snel een 100% sokkengaren of een 100% merino, wat een hele zachte wol is, zou ik toch niet zo heel snel kiezen als ik mijn sokken elke dag in mijn schoenen draag. Dan zou ik echt voor een combinatie gaan van een wol en nylon. En een nog steviger wolgaren is een BFL, een Blue-Faced Lester. Dat is een Engels schaap. Een BFL is echt wel iets. Voelt een stuk grover dan bijvoorbeeld zo'n zacht, nou dit is trouwens een BFL, maar een zacht merino garen als deze, dit is een merino, je ziet het ook een beetje glinsteren, is een stuk zachter dan een Blue-Faced Lester. Deze komt uit de webshop van Janneke van Gewoon Jans. Deze voelt ietsjes ruwer aan, maar een BFL is heel stevig. Dus deze BFL met nylon, weet ik zeker, die kan ik in mijn schoenen dragen als ik dat wil. Vind ik nou die 100% merino mooi en vind ik het heerlijk zitten aan mijn voeten, en dan kies ik er gerust voor. Maar dat worden dan wel sokken die ik met name alleen in huis draag. En zeker als ik ze bijvoorbeeld in de winter in pantoffels en dergelijke draag. Dan is dat iets waar ik ook voor kan kiezen. Het kan ook zo zijn dat iemand jou een keer aan heeft geraden. Kijk, ik zeg altijd zo'n regia wol of een opal sokkengaren. Dat zijn ook van die leuke die vaak zelf helemaal zelfstrepend opbreien. Die adviseer ik graag. Want dat, voor de prijs hoef je het niet te laten. Rond de 8 euro vaak voor een heel paar sokken. Dan kan er nog wel eens iets misgaan. Het is een stevig garen. Het kan in de wasmachine. Dus die adviseer ik gewoon vaak aan beginnende breiers. Nou kan het zo zijn dat jij een paar sokken daarmee breidt en dat die sokken binnen een paar maanden toch op bepaalde plekken steeds slijten. Elke voet is verschillend. Dat betekent dus ook dat als bij mij zo'n sokgaren prima werkt, ik heb sokken van opal, die heb ik al 10 jaar en die draag ik ook al 10 jaar. Maar ik heb een andere vorm voeten. Mijn man bijvoorbeeld, als die van hetzelfde garen sokken breidt, die loopt daar stevast bij de bobbel op zijn voet onder zijn grote teen, loopt hij daar gaten in. Nou kun je ook, zijn er allerlei manieren om je sokken te stoppen, maar die gaten bij hem zijn vaak zo groot dat ik dan niet heel veel zin heb om weer nieuwe sokken te breien. Zeker niet in zijn maat. Maar ik heb gewoon een aantal verschillende garens voor hem uitgetest. En toen kwam ik erachter dat bij hem bijvoorbeeld zo'n BFL met nylon juist heel erg goed blijft zitten. En nu heeft hij een paar sokken dat hij al 3 jaar draagt en er zijn nog geen gaten ingevallen. Het scheelt uiteraard ook of jij je sokken elke dag in je wandelschoenen draagt en daar dan 10 kilometer gaat lopen. Of dat je ze alleen lekker aantrekt als je op de bank een filmpje zit te kijken met je breiwerk. Dus hou ook dat in de gaten. Er zijn heel veel verschillende sokkengarens. Het is niet altijd ook de manier waarop wat je lekker vindt om te breien. Er zijn standaard sokkengarens waarvan ik weet dat mensen die heel graag heel vaak gebruiken, die ik
juist heel erg vind snijden in mijn handen. Terwijl ik juist weer een favoriet garen heb. Ik vind bijvoorbeeld zo'n regia heerlijk. En daar hebben andere mensen weer zoiets bij van, oeh, dat vind ik niet lekker voelen. Dus hou ook in de gaten dat dit ook persoonlijke smaak is. Wat vind jij prettig om mee te breien? En zeker ook, wat is de vorm van je voeten? En voor welk doeleinde gebruik jij je sokken? En dat is ook heel belangrijk in je overweging mee te nemen als je een garen gaat kiezen. En hiervoor is het ook echt, het is bij sokken, raad ik altijd aan, zo belangrijk, niet alleen om het breien van de sokken zelf onder de knie te krijgen, maar ook om erachter te komen wat voor jou werkt qua garens. Brei lekker zoveel mogelijk, lekker basis sokken en ja, doe ervaring op. Dan nog een bonus tip over het breien van sokken. Als je de Basic Magic Loop Socks of de Toe Up Sokken uit de online breicampus breidt, dan werken we dus met een fingering weight garen. En mijn absolute favoriete manier om sokken te breien is via de Magic Loop methode. De Magic Loop methode is een methode, je gebruikt eigenlijk een lange rondbreinaald met een loop, waardoor ik steeds mijn naald eruit kan trekken en weer de voorste steken kan breien. Dan draai ik het werk om, ik trek mijn naald er weer doorheen. Ik ben ooit begonnen met het breien van sokken op DPN's, op sokkennaalden. Dat zijn van die vijf van die naaltjes, die kennen we denk ik allemaal wel. Je kunt het met vijf of met vier naaltjes doen. Dat heb ik heel lang gedaan, vind ik ook een prettige manier. Toen ik voor het eerst Magic Loop sokken leerde breien, had ik nog zoiets van, oh, elke keer die naald er doorheen trekken. Maar toen ik daar eenmaal aan gewend was, was dat echt, werd mijn absolute favoriet. In het begin kan je nog wel eens ladders krijgen. Nou, daar heb ik ook video's van, hè, hoe je ladders in je breiwerk kunt voorkomen. Eigenlijk ook hier weer, het belangrijkste is heel veel doen, heel veel oefenen. Komt het vanzelf goed? En na een paar of 5-6 sokken met Magic Loop breien was ik daar op een gegeven moment volledig fan van. Dus in de online breicampus doe ik eigenlijk alles met de Magic Loop naald. Daar heb je een naald voor nodig van op zijn minst 80 centimeter. Ik heb hier een breinaald van Chia Gu. Ik vind die overgangen, en ik zal het merk Chia Gu even in beeld laten verschijnen, zodat je weet hoe je dat schrijft. Die overgangen, als je wel eens met rondbreinaalden hebt gewerkt en je hebt geen goed materiaal gebruikt, of misschien weet je niet dat je geen goed materiaal hebt gebruikt, maar als je elke keer last had bij die overgangen, dat je draad bleef hangen of je werk er niet makkelijk opschoof, dan had je waarschijnlijk niet een merk dat voor jou goed werkt. Maar ik vind die overgangen bij de Chia Gu naalden vind ik echt fantastisch en ik wil geen andere breinaald meer. Geldt ook voor de draad, die gaat niet helemaal opkrullen, maar die blijft gewoon lekker in positie. Dus dat is een tip. Ik vind zelf voor één sok tegelijkertijd breien 80 centimeter de perfecte lengte. En met 100 centimeter vind ik de loop wat te lang worden. Gebruik ik 60 centimeter, dan is de loop echt te kort. En dat, als je een te kort draad hebt, dat maakt wel dat je ladders krijgt. Dus let daar ook op. Zou je een keer twee sokken tegelijkertijd op één naald willen breien? Doe ik niet voor in de campus, want het is absoluut niet mijn favoriet. Maar dat is per persoon verschillend. Maar dan zou ik op zijn minst een 100 centimeter lengte gebruiken. Ik brei wel twee sokken tegelijkertijd, maar wat ik doe is twee van deze naalden aanschaffen. Dat heb ik al heel lang geleden gedaan. Ik heb deze naalden al zeker 10 jaar. Ik begin sok 1, boord, sok 2, boord, enzovoorts. Daar heb ik niet altijd zin in, maar toen ik nog een fase had van het second sock syndroom, oftewel, ik kreeg mijn tweede sok, daar startte ik nooit aan, want ik was er klaar mee na sok 1. Toen heb ik wel een hele periode op die manier twee sokken tegelijkertijd gebreid. DPN's, sokkennaalden is dus ook een methode, kun je ook zeker gebruiken. Oh, de dikte die ik gebruik is 2,25 mm. Ik adviseer een startende sokkenbreier altijd in principe op 2,5 mm te beginnen. Als je nou al van jezelf weet dat je ontzettend losjes breidt, gebruik dan een 2,25. Weet je van jezelf dat je heel erg strak breidt, dan zou je misschien naar een 2,75 mm moeten gaan.
Brei je gemiddeld of weet je helemaal niet of jij strak of los breidt, dan zou ik altijd beginnen met een 2,5 mm. Er is ook een video later nog over hoe krijg je sokken goed passend. En daar zal ik daar wat meer over zeggen. Mijn absolute favoriet. Tweede manier is dus die DPN's of sokkennaalden. Dikte is hetzelfde, kun je ook gebruiken als je dat prettig vindt. En je hebt de 23 centimeter rondbreinaaltjes. Die heb je ook van Chiago, die hebben dan een heel kort uiteinde. Je hebt ze van Adi, je hebt allerlei verschillende vormen. Maar de 23 centimeter naaltjes, die zijn geschikt voor deze omtrek, voor die maat. Ik vind het zelf niet fijn breien, want vanwege die enorm korte naaltjes krijg ik heel veel last van mijn handen. Dat is voor iedereen anders. Let er wel op dat als je toe-up sokken breidt, dat de manier van opzetten, een Turkish cast-on of een Judith's Magic cast-on, dat die wel heel erg lastig is om met sokkennaalden of een 23 centimeter naald te doen. Dus daarvoor kun je het beste ook een Magic Loop naald gebruiken. Andersom geldt ook, een 23 centimeter naaltje top-down sokken breien is lastig bij die hiel. Ik heb begrepen dat het wel kan, maar het is wel priegelwerk. En voor de tenen, als je de Kitchener Stitch gebruikt om je tenen dicht te maken, wat we dan ook weer in de online breicampus doen, dat lukt niet met een 23 centimeter naald. Dus dan zou je alsnog naar die Magic Loop naald over moeten stappen. Er zijn ook nog allerlei andere versies op de markt. Adi Trio, waarbij je met drie naaltjes breidt. Er wordt, naar mijn idee, heel veel bedacht qua naalden en qua oplossingen. Want dan zou het nog makkelijker zijn. Ik denk dat de drie basisdingen toch echt wel de Magic Loop naald, de sokkennaalden en de 23 centimeter rondbreinaald is. Voel je vrij om echt alles te testen wat je maar wil. Want ook daarin geldt weer, het is heel persoonlijk wat jij prettig vindt om te breien. Ik adviseer je gewoon in de campus, doe ik de Magic Loop voor. Dat is gewoon een methode die ik ontzettend fijn vind. Die je ook echt voor zo ontzettend veel breiprojecten kan gebruiken. Omdat je ook op een hele kleine oppervlakte kan breien. Maar ga op een gegeven moment ook gewoon lekker testen wat jij wilt testen en zoek je eigen favoriet en zoek wat uiteindelijk voor jou het beste werkt in zowel garens als breinaalden. Ik hoop dat je veel gehad hebt aan deze video. Heb je vragen en ben je lid van de online breicampus, dan kun je je vraag op elk moment stellen in het online breicafé. En je kunt je vragen ook altijd inbrengen tijdens de maandelijkse live via Zoom. Ben je geen lid van de Breicampus, dan heb ik altijd een Google Docs formulier onder mijn video staan. Daar kun je vragen achterlaten en misschien dat ik ze dan uitkies om in een van mijn vlogs te beantwoorden. Heel veel dank voor het kijken. Ik wens je heel erg veel plezier met het breien van sokken en vooral het lekker bezig zijn met garens testen en uitproberen wat voor jou werkt om op een gegeven moment jouw perfecte paar sokken te breien. Dankjewel voor het kijken en tot in een volgende video. Doei!